car impression in Assetto Corsa Competizione. En vandaag wil ik het hebben over de Ferrari 488 GT3's. Er zijn er twee in de sim. De originele 488 en uit 2018. En de Evo versie uit 2020, die vorig jaar ook met de 2020 DLC uitgekomen is. En wat valt ervan te zeggen? Ferrari. Nou ja, je ziet het. Klassieke Ferrari lijnen. Een hele bijna organisch gevormde auto. Ronde welvingen. Met een naar mijns inziens iets te lange achterkant. Dat vind ik net een beetje een soort van dikke kont hebben. Maar dat is puur esthetisch. Moet ook wel, want hier achterin huist een biturbo V8 van 3,9 liter. Zo ook in de Evo. En wat mij opvalt daaraan, dat zie je straks ook. De meeste V8's die in dit spel zitten, is allemaal wat laagtoeriger, wat donkerder geluid. Deze Ferrari's hebben een heel karakteristiek wat hoger geluid. Ding draag je hogere toeren. Gek genoeg vind ik hem achterblijven als het gaat om acceleratie en topsnelheid. Dus zeg maar vermogen, wat je bij meer toeren juist wel zou verwachten. Mid-engine auto. Dus ook net als de Audi heel laag bij de grond. Je kan er na niet onderdoor kijken. Om het zwaartepunt maar zo laag mogelijk te houden. Met die motor in het midden. En dat geeft een beetje hetzelfde resultaat als bij de Audi's. Namelijk dat hij een beetje wil ondersturen. Klein beetje. Bij gas in een bocht. En oversturen bij gas. Gas sluiten of throttle close of throttle. Dat midden in een bocht. Insturen gaat hij prima, uitsturen gaat in principe ook prima. Dat is echt wat je zou mogen verwachten van een mid-engine auto. Dat hij heel neutraal is op de gewichtsbalans. En dat je hem dus in de bocht mooi kan sturen met een beetje gas. Dat je wat verder komt, verder uitstuurt of een beetje je gas loslaten. En dan dat hij wat beter instuurt. Doe je dat te veel, dan krijg je oversturen enzovoort. Je kan natuurlijk heel veel opvatten met de setups. Daar ga ik deze car impressions niet aan wijten. Dit is hem. Ik stel voor, we gaan even een stukje rijden. En gaan weer practice op Paul Ricard doen. Zoals al eerder in de Car Impressions. Paul Ricard is een circuit waar je goed de topsnelheid kan meten. Maar ook de langzame, medium langzame en de snelle bochten een beetje het gedrag kan bepalen. Dus voor mij is het een heel mooi circuit om deze impressies te doen en een beetje te testen. We hebben standaard aggressive. En we gaan gewoon rijden. Green light. Go. Want wat opvalt. Goed zichtbare zijspiegel hier. Minder goed zichtbare zijspiegel daar. Geen zijspiegel hier. Achterspiegel hier. Want. Hele simpele reden. Daar zit een motor achter. En een multifunction display daar. En daar komt straks ook een achteruitkijkcamera op. En hier een schermpje met alle desbetreffende data. Goed uitzicht naar buiten. Leuk vind zijn die zijstrepen, die stijfde constructie dingen over de ruit. En ook dat je vanwege die welving, dat je die mooie welving van die wielkast met die luchthappers daarin kan zien. Nou, je hoort het geluid, heel karakteristiek, heel anders dan de andere V8's in het spel. Heel klein naar beneden zien de snelheid oplopen. Dus de snelheid is het hoofddeel van de NFD-display. Beetje de wang opwarmen. Merk meteen, zodra ik een beetje gas geef, dan wil je naar buiten. Zodra ik het loslaat, dan wil je juist beter insturen. Misschien een beetje te goed. Mooi knetterend geluid vanuit de uitlaat als je terugschakelt. Duidelijk aan als je iets te hard door de bocht heen gaat. Het stuur en het geluid van de banden die vooruit glippen. Bandengeluid. Ja, voor de zit het vermogen wel prima, zou je zeggen. Maar het moet er als je tegen andere auto's aanlegt, dat het allemaal net even een tandje rapper zijn op wegstuk. Dus je moet echt een extra snelheid van de bocht hebben, dat je iets meer snelheid meedraagt dan de rest. Thank you.
duidt al heel erg nou, wat je van een lead engine mag verwachten. Heel neutraal. Ik haal een bocht niet, dan is het helemaal gas los. Klein beetje rem geven nog in de bocht. Te veel dan dat je bocht, die komt je echt inhalen. Als je denkt van nou, ik heb het goed uit het brengen, kun je gewoon gas geven in de bocht. Dan ga je hoogstens een klein beetje naar buiten. Wat we vinden opvatten deze auto, is eigenlijk iets speciaals. Dat is toch een beetje. Ik maak in Ferrari's maak ik geen mooie tijd, wat ik wel jammer vind. Ferrari is een ethisch merk, dus ik zou er heel graag goede tijden in rijden. Ik vind het een mooie auto. Dus het motorgeluid vind ik aan, spreek me aan. Maar op de een of andere manier rijd ik hier gewoon geen mooie tijden mee. De auto nodigt ook niet echt uit tot een agressief gedrag, want als je echt agressief over de limiet wil rijden, dan ga je er snel overheen. Dus je doet heel snel glijden en wat ondersturen en nou ja, eigenlijk langzamer gaan dan je eigenlijk wil. Terwijl je zo je best doet om harder te gaan. Dus voor mij werkt die auto gewoon niet zo. En dat vind ik echt jammer. Dat vind ik echt wel een gaaf apparaat. Qua geluid, qua looks, qua heeft hij echt ook een andere uitstraling dan alle andere voertuigen in deze zin. De snelheid heeft hij hier wel, hè? 280. Stopsnelheid zit er zeker in. Zeggen dat hij eerder de neiging tot onderstuur en overstuur heeft. Dat is dan een beetje de setup waar ik nu brei. Dat is de standaard setup. Met de 1.9.0. Dat is een hele acceptabele tijd, voor mij althans. Maar het voor de hulp dat ik voor de front-engines al in de 1.58 kan rijden. En de mid-engines al in de 1.59 rijden. Deze auto meer misschien dan bij alle andere geld. Slow is smooth en smooth is fast. Ergens heb ik het idee dat ik deze auto buiten zijn limiet kan pushen. Dan gaat het niet per se fout. Maar ik zet er ook geen betere tijd mee neer. En dat vind ik lastig, want een beetje de feedback van auto's doet dat je op een gegeven moment sneller en sneller en sneller kan. En dat heb ik met deze auto gewoon niet zo. Dat vind ik jammer. Even een stukje replay. Even van buiten kijken. Ik zie heel duidelijk dat motorgeluid. En ik zeg ook visueel vind ik de auto een hele fijne look hebben. Met name de voorkant. De achterkant vind ik een beetje
dikker. Al is dat natuurlijk wat te begrijpen voor de diffuser en nou ja, wat een GT3-auto en een GT3-auto maakt. En je ziet dat hij eigenlijk nooit ergens zenuwachtig is. Hij is stabiel. En dat zeker voor een mid-engine auto die toch wat zenuwachtiger zijn over hobbels en dergelijke. Eigenlijk heel relaxed. De Audi is misschien nog een andere filmpje ook gemaakt over de Audi's. Die zie je veel meer stuiteren en nastuiteren wanneer je over curbstones of hobbels heen gaat. Dat heeft de Ferrari veel minder. Dat gezegd hebben we. Rijden met de Ferrari is lastig. Want het blijft een mid-engine auto. Het blijft laag bij de grond. Dat het zwaartepunt van die mid-engine zo laag mogelijk moet zitten. Dus curbstones uit den boze. Kan hij niet goed mee overweg gaan. Net als eigenlijk alle mid-engine auto's. Dus zolder, de zijkanten bij Mount Panorama, waar je op hoge snelheid de berg op gaat en afgaat. Dat zijn echt wel stukken waar de Ferrari, waar je heel goed uit moet kijken, want iets te ver buiten de limiet. En hij staat achterstevoren. Hij stuit er omhoog, je downforce is weg en je stuit er achterstevoren. Doe je dat niet, dan is dit een hele beheersbare, fijne auto. En ik durf zelfs te zeggen, misschien wel een van de beste beginnerauto's, als je zou gaan beginnen met racen in Assetto Corsa Competizione. Want hij is eigenlijk heel neutraal. En op het curbstone gedrag na heeft hij eigenlijk niet heel veel ondeugden waar je last van kan krijgen. Ik krijg hem alleen niet aan de gang als het gaat om races. Als ik echt snel moet zijn, dan rij ik gewoon te langzaam in vergelijking met mijn tegenstanders. Maar er kan verandering in komen, want... En dan gaan we even terug... Er is dus vorig jaar met de DLC van 2020 de Evo-versie uitgekomen. En de Evo is de huidige versie door Ferrari uitgebracht. En dat is echt een evolutie. Want als je deze auto naast elkaar zou leggen met de andere auto... Nou goed, ik heb een iets andere repaint erin. Maar voor de rest... Er is gewoon geen verschil. Uiterlijk kan ik geen verschil vinden met de 488 2018 en de Evo 2020. Innerlijk daarentegen zou je kunnen stellen, veel echt goede rijders in ACC die melden dat ook wel. Dat zie je ook in online races, niet de public races, maar echt de goede online clan races of community races. De 488 Evo is eigenlijk de te verslaande auto. Eigenlijk zie je dat daar de toprijders ook echt maximaal voor kiezen nu en daar ook echt hele goede tijden mee zetten. De afgelopen weken meerdere community races gereden. En ook bij meerdere communities maak ik deel uit, zal ik maar zeggen, van het clubje rijders wat daar standaard aan mij haakt. Eigenlijk zie je dat de Ferrari altijd gewoon in de top 5 staat en veelal zelfs de winnaar is. De Evo dus. En hoe dat komt? Geen idee. Want als ik ermee rijd, voelt hij hetzelfde, doet hij hetzelfde, accelereert hetzelfde, heeft de beste snelheid, allemaal hetzelfde. Maar toch is hij sneller. Kan aan mij liggen. Want mijn gevoel is dan gewoon niet goed genoeg om te zeggen, daar is hij beter, daar is hij minder. Niet als een de echte professionele coureurs of een Ayrton Senna die ooit zei van, doe even dit en doe even dat en ik rijd 3/10 sneller. En dan deed hij ook precies 3/10 sneller. Of, dat is een mooi verhaal ooit van Senna. Voor mij was er op Detroit in 91 was er een rotsblok, zo'n Armco. Een stuk muur was verschoven en wezen de track af hadden gebakend. En dan rijdt de volgende dag rijdt hij gewoon tegenaan. Dan rijdt hij zijn wiel kapot en hij snapt er geen reet van. En hij gaat navragen van, joh, hoe kan dit nou? Ik weet zeker dat die muur verplaatst is, kan niet anders. En toen hebben ze het onderzocht en het bleek inderdaad dat het blok door een shovel de nacht daarna een centimeter verplaatst was. En die centimeter was dus genoeg. En Senna die tikte daarmee dus met die centimeter zijn achterwiel eraf op dat muurtje. Details. Ik kan dat niet. Dus ik merk hier niet zoveel verschil in. Behalve dat ik er wel sneller mee rijd. Dus we nemen nu de Evo. Zelfde circuit. Zelfde basis aggressive opstelling. En vorig gisteren heb ik dus ook even wat testrondjes hiermee gereden. En inderdaad, ik was gewoon een seconde sneller. Anderhalve seconde sneller. Met het eerste rondje dat ik mee reed. Dat is toch bijzonder.
Wat valt voor de rest van binnen op? Eigenlijk dezelfde setup. Die wat slecht zichtbare rechterspiegel. De prima zichtbare linkerspiegel. De ruit heeft een goed zicht. Geen binnenspiegel natuurlijk. Want wederom zit die motor precies op dezelfde plek. Het display is iets anders geworden. Daarnet zat de snelheidmeter zat onderin. Die zit nu bovenin. Dus het display is iets aan veranderd. Voor de rest eigenlijk niet zoveel gedoe. Zelfde motor. Zet dus het heerlijke geknetter van die uitlaat. En een klein stukje overstuur van de hobbel. Je zag het, hè? Curbstone gedrag. Een curbstone en je ziet meteen, je bent je downforce kwijt in de bocht. Als het curbstone te hoog is. Beetje trailbreken op terrein. Bistral straight op. Dan zie je de snelheid bovenin ook weer netjes gewoon mooi oplopen. Het is een hele neutrale, goed, niks mis mee motor. Zeker met de slechtste, ook zeker met de beste in het veld. Ik denk dat hij met name zijn kracht heeft onderin. En toch snel in de gelijk. 279, 280, dat mag eigenlijk geen naam hebben op de school. Iets te wijd. Ik ga vol op pijpen, de landen zijn eigenlijk nog niet warm genoeg. Of een druk genoeg, moet ik zeggen. Curbstone. Ik zou eigenlijk zeggen, bijna zeggen dat het curbstone gedrag wel slechter is dan de normale versie. Dat betekent wel dat je hem wat makkelijker roteert. Hij is wat losser in de rotatie van de auto. Dus kan wat makkelijker met het gas sturen, de bocht op sturen. Nou, eens kijken. We hadden net een ongeldige tijd van 1.59.5. Als ik het goed herinner. Een geldige tijd van 2 minuten rond. Ik temper de acceleratie een beetje af, maar ik ga nog steeds prima door richting de 280. Die haalt niet. Net niet. Dus de vorige versie is een fractie sneller. Op basis van dit kleine experimentje. Ah, net buiten de baan. Maakt hier ook niet uit. Ondanks dat het een ongeldige tijd is, 1.59.3. Ik ben al sneller dan met de vorige niveau versie. Weer curbstone gedrag, je ziet het meteen. Ik wil nog iets te verder overheen. Ik wil de auto eigenlijk een scherp kwijtraken. Thank you.
banden ook niet op deuk staan in de stem met een default setup voor deze temperatuur, want ze komen eigenlijk niet richting de ideale 7,5-28.0 window. Dat maakt even voor de test ook niet uit. Hier 279. Terwijl ze niet sneller mocht licht hier van huis. Eerste mid-range auto, mid-motorauto, waar ik een 58 mee kan rijden, met mijn beperkte mogelijkheden. Outside view, hetzelfde eigenlijk als de vorige. Visueel gezien zie ik gewoon geen verschillen tussen de 488 2018 en de 488 Evo 2020. Ik zie wel het hobbeltje hier over die curbstone, dat hij mee genadeloos wil gaan glijden en stuiteren. Dat is natuurlijk inherent aan een GT3 auto, heeft weinig laterale grip. Puur afhankelijk van grip van de banden en zijn diffuser. Zijn aeropack, zeg maar. De vleugel doet wat, maar de bodem doet zoveel meer. En zodra je loskomt van de grond en je verstoort het vacuüm onder de bodem van de auto, dan eigenlijk verstoor je dan zoveel downforce dat je ineens te hard gaat voor de bocht. Dat is eigenlijk wat er gebeurt dan. Mooi motorgeluid. Ik vind het een hele mooie auto. Ik zou er alleen graag wat sneller in willen zijn. Dus misschien moet ik er wel meer in oefenen. Dat is natuurlijk ook. Hè. Zoveel auto's, zo weinig tijd. En dan is het niet alleen de snelheid. Dan is het ook de reactie op hobbeltjes en dergelijke. Ik ben geneigd om wat meer ongelukjes te hebben. Te crashen en dergelijke. Of te spinnen. Met name door het door zijn reactie op hobbels en curbstones. Dat is ook wat grappigs dat ik kan vertellen als ik eenmaal bij de Porsches aankom. Als ik alle mid-engine auto's heb gehad, dat ik naar de rear-engine auto's ga. Om een car impression van te filmen. Te maken. Mooi de laatste paar bochten door. Uit de remmen, langzame bocht. Netjes gepakt en uit accelereren. Smooth. De Ferrari 488 GT3 Evo. Misschien wel op dit moment de beste auto in game. Met de zuilkorrel natuurlijk dat het heel erg ook aan je eigen rijgedrag, je eigen rijstijl ligt. Want een auto moet passen bij je rijstijl. Maar wat ik zie op de community races met name, is dat Ferraris toch echt wel oververtegenwoordigd zijn in de topregionen. Dus de toprijders met de top Ferraris zijn heel, heel, heel lastig te verslaan. Wat dat doet voor jezelf en je eigen prowess in simracen is voornamelijk. Dat is mijn boodschap bij al deze voertuigen in de sim. Of bij elke race sim die een beetje goed in elkaar zit. Gaan ze allemaal testen. Zie wat je ligt. Wat matcht met je eigen rijstijl. Wat het dichtst daarbij komt. Waar je je zeker in voelt. En als je ergens zeker in voelt. Dan ga je automatisch veel sneller erin. Ik heb dat met mid-engine auto's minder dan met front-engine auto's. Dat gezegd hebben, daar kan ik natuurlijk best snel in zijn. Of zelfs sneller in zijn. Maar dat is nu wat het is. Dit waren de Ferraris GT3's. De 488. 2018 en de 488 Evo. Van de mid-engines heb ik volgens mij nog de Honda's, twee versies, 4 Lamborghinis en 2 McLaren's. Dus die ga ik voorbereiden en dan ga ik ook die binnenkort streamen. Dank voor de aandacht.
Tot ziens.